Ik ga u 12 gedichten voorlezen uit alles wat ik geschreven heb de laatste 30 jaar. Te beginnen met het oudste uit 1983. Een fragmentje uit de Iguanodons van Bernissart over die beesten die zoveel onvoorstelbare tijd oud zijn. Nummer 21. Aan België's grenzen lag een dorp met mijnen. De streek was zwart en rijk, de Borinage. Het dorp was onaanzienlijk, Bernissart. Het werd ooit belegerd door Louis XIV, maar het bleef Henegouws en werd dus Belgisch, niet Frans, maar Waals. En het keek op naar Brussel. Het belang van Bernissart steunt op één feit. Dat feit stamt uit een tijd, ach, is het tijd, toen alle continenten anders waren, toen andere zeeën in andere bekkens lagen, laat staan dat er van België sprake was. Van sprake zijn van iets was nog geen sprake. Nergens een mens, wel hitte, varens, beesten. De vondst van bijna 30 van die beesten, iguanodons, maakt Bernissart beroemd, maakt België beroemd en net niet Frankrijk, maakt Brussel paleontologisch groot en maakt dat jongens die in Brussel wonen de dichters naar de iguanodons meetronen. En dan ietsje later uit Platte Gronden. Men zegt wel eens wie schrijft die blijft. Maar wie schrijft, blijft niet altijd, want alles wat niet opgeschreven is, gaat ten onder. Het gedicht heet dus, wie schrijft, vergeet. Dit zal ik van de steden zomers leren. Op lanen, stoeten, auto's in de zon en, met dik potlood vergeschetst, flanerend, opgetogen, meisjes, heren. Wat willen steden zomers aan mij kwijt? Van zenuwknoop tot zenuwknoop verdwalen en telkens het verschil. Leidzame straten, terrassen, schellepleinen, vuiligheid. Maar tussen wat daar is en mij staat glas. Ik weet dat wat ik zie, ruik, hoor, hermetisch is. Een stad blijft onvoltooid. Op dit papier staat orde, dus bedrog. Wie schrijft, vergeet.